we hebben nog één liedje, dames en heren. Dat is een liedje voor onze mooie provincie Limburg. Ja. En we verstaan je toch wel in één van de schoonste stukjes van Limburg hier in de Kloosterstraat. Het zit er overal in. Ja. En het overige liedje hebben we gemaakt. Het gaat eigenlijk niet over heimwee naar Limburg, want iedereen kent dat gevoel als je op vakantie bent geweest en je komt weer terug op eigen bodem. Dan ben je wel blij dat ze thuis bent. En het overige liedje hebben we gemaakt, Pierre, en dat het. Kom naar Limburg. Violen, geen balmen, geen schijn en ook geen strand. Daar veren we de heuvels, zie in de Limburgsland. De Schwanse meisjes en het Schwanse weer. Want hier bij ons kun iedereen keer. Dus de verdrietig en vult zich niet goed. Dan komt naar Limburg en tijd nu je moet. Ik is de fieste tornaad in de nacht. En op gezicht hebben nu een lach. Op zich het zeugel zit ze er doorheen. Dan pak ik koffers en kom snel hierheen. Ja, dan geeft het ik weer goed. Want die bij ons Christen weer nu je moord. Hey! Zakken, hey, hey, hey! En geef ze dan weer even, en is het weer voorbij. Dan voelt ze zich wel beter, dan voelt ze zich wel die. En ja, het wegkomt, dat vult geen zwaar. Maar ik kom terug het volgend jaar. Dus te verdrietig en voelt ze zich niet goed. Dan komt naar Limburg en denkt nu je moet. Ik is de fieste tot laat in de nacht. En op gezicht hebben nu een lach. Op zich het zeurig of zit ze er doorheen. En dan pak ik koffers en kom snel hierheen. Ja, dan geeft het ik weer goed. Want die bij ons is er weer nu je moord. Hey! Lief Vlarissen, we hebben een uurtje voor op de treden, hartstikke ziek. We wensen zich nog een zwannendag. En vooral een hele zwannen vastelovend samen. Op zich het zeurig al zit ze er doorheen. En dan pak ik koffers en kom snel hierheen. Ja, dan geeft het ik weer goed. Want die bij ons is er weer nu je moord. Ja, dan geeft het ik weer goed. Want die bij ons is er weer nu je moord. Dank je, tot ziens. Dankjewel, mannen. We zijn bijzonder blij dat je dan alweer voor de zoveelste keer hebt opgetreden en ook dit jaar rekening hebt gehouden met ons budget en dat schappelijk met z'n omgegangen. Daarom, overal verkennen ze niet alleen vanwege de prijsverlaging, door met afschepen, we hebben ook nog een speciaal cadeau voor u. Dat is ons sponsorcadeau. En dat kent niet iedereen, maar we moeten ze wel kwijt. Dus ik heb ook een van de geluidsman erbij. Dus soms denk je, wat moet ik ermee? Maar kijk maar eens even. Het is een verrektes handig koeltasje. Voor de gangballen. Ja, daar krijg je ook heel veel Ice Tea Green in. Al onze sponsoren krijgen dit aangeboden. Dus we zijn een oplage van 5000 laten maken. Mag u bijzonder bedanken. We hebben genoten van u. En ik zou willen zeggen tot volgend jaar dan waarschijnlijk weer. Mannen, dankjewel.